Zo. Nou, dan gaan we de bibliotheekboeken even terugbrengen. Want ik heb ze allemaal gelezen. Ja, oké. Nou, eens even kijken hoor. Oh, daar was de bibliotheek. Ja, nou weet ik het weer. Oh, hier kom ik de boeken brengen. Ha, fijn meneer Geluk. U komt de boeken terugbrengen. Hebt u ze allemaal gelezen? Ik heb ze allemaal gelezen. En tot ziens tot na de kerstdagen, want de kerstdagen zijn we dicht. De? De kerstdagen zijn we dicht. Dicht? Oh. Na de kerstdagen zien we u weer. Dag, hè? Dag. Welkom allemaal bij het kerstfeest. We gaan starten. Leuk dat jullie er zijn. Fijn dat jullie kijken. We gaan eerst luisteren naar dominee Esther de Pauw. O denneboom, o denneboom, wat zijn je takken wonderschoon. Hey, hallo, juffatten. Nou, wat leuk dat jullie hier zijn. Van harte welkom hier bij de kinderkerstviering in de Messiaskerk. Wat geweldig om jullie hier allemaal te zien. Ik weet dat de leiding van de kindernevendienst ontzettend hun best hebben gedaan en een hele leuke kerstviering voor jullie hebben voorbereid. Dus daar gaan jullie straks ontzettend van genieten. Maar we vieren natuurlijk vanmiddag met elkaar dat Jezus is geboren. En de geboorte van Jezus vieren we altijd met kerst. En nu zou je misschien denken dat kerst dan ook de verjaardag van Jezus is. Maar weet je dat dat helemaal niet zo is? We weten eigenlijk helemaal niet wanneer Jezus jarig was en wanneer hij precies is geboren. We vieren het nu in de winter, maar misschien is Jezus wel in de zomer geboren. Of in de lente. Misschien wel in april. Ik ben in april geboren. Of misschien wel in september. We hebben eigenlijk geen idee wanneer Jezus precies geboren is. Maar waarom vieren we dan zijn geboorte met kerst? Nou, dat heeft ermee te maken dat kerst al een heel oud feest is. Het is een feest dat midden in de winter wordt gevierd, midden in de donkere tijd, als het lang donker is in de ochtend en vroeg donker wordt in de avond, vierden mensen op 25 december dat het licht weer begon te komen. Dat de zon er weer aankwam, dat de dagen langzaam weer langer werden. Ze vierden dus met elkaar al het feest van het licht. En toen de mensen christelijk werden en in Jezus gingen geloven, toen zeiden ze, hey, maar is kerst dan niet een mooi moment om de geboorte van Jezus te vieren? Want Jezus is het licht in onze wereld. Hij brengt het licht in ons hart. En hij brengt het licht onder ons mensen. En nu denk je misschien, nou, wat heeft dat dan nog met de kerstboom te maken? Nou, kijk eens naar die mooie kerstboom. Daar zitten ook allemaal lichtjes in. Dat herinnert ons er dus aan dat Jezus het licht is. Dat hij het licht brengt in het donker. En de kerstboom is ook mooi groen. En die groene kerstboom is ook een symbool van nieuw leven en van een nieuw begin. Dus dat past ook heel mooi bij Jezus, die voor ons ook telkens een nieuw begin maakt. Nou, dat gaan jullie straks ook allemaal horen in een heel mooi kerstverhaal en in een hele mooi kerstspel en met alle liedjes die jullie gaan zingen. Dus ga vooral snel beginnen en ik wens jullie heel veel plezier en ik wens jullie toe dat het licht van God met jullie zal zijn en dat jullie dat straks ook mee zullen nemen in jullie hart. Een hele fijne kinderkerst! Nou, dat was mooi van Esther. Dat heeft ze goed gedaan. Ik ga de microfoon pakken en loop ik nu naartoe. Want dominee Esther had het over het licht, dus dan moeten we een kaars aansteken voor de vierde advent. En dat gaat Rosemarie met ons doen. En die gaat het voorlezen. Je mag eerst het gedicht voorlezen en dan gaan we de kaars aansteken. Een vuur is warm, een vuur geeft licht. En kijk, het wordt steeds meer. Zo krijgt de vrede een gezicht. Wij wachten op de Heer. Vier kaarsen schijnen in de nacht. Het wonder is dichtbij. Het kind dat zo lang werd verwacht, maakte alle mensen blij. Heel mooi voorgelezen.
Dan gaan we nu de kaars aansteken. Dan krijg jij het licht van mij. En je broer wil er 2 doen. En jij wil er ook 2 doen. En dan hebben we het licht al een beetje binnen. Op weg naar kerst. Kom maar. Floris mag er 2 doen. En jij mag er 2 doen. En dan is het vandaag alweer 4e advent, jongens. Als deze kaarsjes branden. Kijk, 1. 2. Heel mooi om en om. En je zus de andere 2. Goed gedaan, Floris. Dank je wel. Kijk, jongens, dan is het alweer bijna advent. Want als de 5e kaars aangaat, is het kerst. Ja, en het is nu de 4e. Het is nu 4e advent. En volgende week vieren we kerst. Oh, goed zo. Samen uitblazen. Goed gedaan, dank jullie wel. Zullen we dan nu ook eens even kijken naar het plakboek van Lucas? Ja? Want we waren bezig met het plakboek van Lucas. Loop maar even mee. Dan gaan we kijken naar het plakboek van Lucas, wat daar allemaal in staat. Want bij de 4e advent, kunnen we misschien wel zien, ik denk dat er ook een plaatje op de beamer is van de 4e advent, van het plakboek van Lucas. Dan kunnen wij het hier bekijken. Op de 4e advent, wat is er dan gebeurd? Zal ik jullie dat verhaal vertellen? Weten jullie nog dat Zacharias in de tempel was en dat hij een engel zag? En toen en die engel zei, je krijgt een babytje samen met je vrouw. Dat zou die krijgen toch? En die vrouw Elisabeth was de nicht van Maria, die ook een babytje krijgt. En hij geloofde het niet, dat kan je hier zien. Hij geloofde het niet dat hij een babytje zou krijgen. En daardoor werd hij stom. Maar uiteindelijk werd er gefluisterd in de straat bij Zacharias, waar Zacharias en Elisabeth woonden. De mensen fluisterden, sst, hoor je dat? Ze hoorden een kindergeluiden. Is daar een babytje geboren? Hoe zou die heten? Nou, die gaat Zacharias heten, zeiden de mensen, net als zijn vader. Die gaat Zacharias heten. Maar, want dat deden de mensen vroeger, je werd naar je vader vernoemd. Het is de neef van Jezus die geboren wordt. De neef. Heb je ook een neef? Hoe heet jouw neef? Kian, hè? Hebben de andere kinderen ook een neef? Ja? Die heet Daniel. En dit kindje... En jij? Ja. Jij hebt een neefje. Een klein neefje. Dat is helemaal leuk. En dit is eigenlijk de grote neef van Jezus die geboren wordt... En die noemen ze geen Zacharias, maar op de 8e dag krijgt hij een naam. Kan dat, een 8e dag? Hoeveel dagen hebben we in de week? 7 dagen. En hij krijgt op de 8e dag krijgt hij zijn naam. En de 8e dag is de dag van God, zo noemen ze dat. En dan krijgt hij zijn naam en zijn naam is Johannes. Johannes de doper en hij gaat alle mensen vertellen over Jezus, de redder die komt. Zij gaat Jezus zijn hele leven eigenlijk helpen. Mooi is dat, hè? En dit verhaal vertellen we dan op deze dag bij deze advent. Goed. Dan gaan we nu een lied met elkaar zingen. Dat is een projectlied. En dan ga ik dat uitdelen aan iedereen, zodat iedereen mee kan zingen. Want dat is natuurlijk wel belangrijk. En het komt ook op de beamer. Misschien is het leuk als we dan allemaal eventjes... Aad gaat het met ons spelen... We hebben hier een hele grote ruimte. En ik ga het ook even aan de leiding uitdelen. Zodat we het met z'n allen mee kunnen zingen. Zullen wij bij de camera aan staan en het projectlied meezingen? Zodat iedereen ons thuis kon zien. Ja, dat is misschien wel leuk, hè? Het is op de wijs van nu daagt het in het oosten. Zelfs geen bril kan ik niet zien. Gaat niet helemaal goed. In een lam verhalen, vol hoop en goede moed. God laat zijn licht weer stralen, hij komt ons tegemoet. Een boek met mooie woorden, met
goed gezongen allemaal. Prachtig, prachtig. Dat projectlied hebben we gezongen. En nou ja, dat is natuurlijk heel erg leuk. En het verhaal hebben we verteld van Advent. Dus ik denk dat we dan nu over kunnen gaan naar het kerstspel. We gaan het kerstspel doen, kom maar. We gaan met z'n allen een kerstspel doen. Ik hoop dat jullie daarna willen kijken. En dat doen we met de kinderen en met de leiding. En dat gaat over het plakboek van geluk. Luister maar goed. Let op wat daarmee gebeurt. Kijk, wie zien we daar aankomen lopen? Vader en moeder geluk. Ze lopen gezellig met de familie aan de wandel. Maar daar zie ik nog een paar mensen aankomen. Het zijn opa en oma geluk. Nou, we hebben alle kinderen meegenomen. Zo leuk! Oh. Hoe gaat het met jullie? Nou, met ons gaat het goed, of niet, opa? Ja. En hoe is het met jullie allemaal dan? Goed. Niet goed. Goed. Ja, jullie hebben bijna vakantie. Hebben jullie er zin in? Ja. Ja? Wat gaan jullie doen? Wat heb je? Ik heb al vakantie. Jullie hebben al vakantie. Dat is waar ook. Ja, dat is waar. Extra lange vakantie. Dat nou, is leuk. Dat is zeker leuk. En zo vertelt iedereen hoe het met hem gaat. Want het is heerlijk weer buiten. Heerlijk weer. De zon schijnt, weinig wind. En dan zien ze een bankje staan. Oh jongens, kijk eens, een bankje. Zullen we lekker even gaan zitten? Kom maar oma, kom maar opa. Ze gaan even met z'n allen op een bankje zitten. Want moeder geluk wil het even hebben over kerst. Zeg jongens, het is bijna kerst hè. En dan gaan we natuurlijk wel leuke dingen doen, maar wat zullen we eigenlijk gaan eten? Wie heeft een idee? Oma, heb jij een idee? Nou, ik heb wel zin in een heerlijke kalkoen. Die kan jij altijd zo lekker klaarmaken. En wat wil jij dan? Nou, kalkoen. Je kookt elk jaar kalkoen. Kan je nou eens een keertje boerenkomend worst koken? Dat is dus lekker. Ik vind spruitjes heel lekker. Ik vind spruitjessoep heel lekker. Ik vind frietjes heel lekker. Ik vind pizza heel lekker. Ik vind stamppot heel lekker. Ik vind spaghetti heel lekker. Jemig, maar wat moeten we nou gaan kiezen? Nou, dat is wel moeilijk dan. Ja. Wie is er voor kalkoen? Met spruitjes en spaghetti en broederkool? We doen het gewoon allemaal, het is kerstfeest. We doen het allemaal door elkaar heen. Iedereen krijgt met kerst wat hij het lekkerst vindt. Maar, vader geluk, ik denk dat je ook even uit moet leggen dat er in de familie een traditie is met kerst. Ja, we hebben een traditie met kerst. Elk jaar plakken het hele jaar... even overnieuw. Onze traditie met kerst is dat we het hele jaar een plakboek verzamelen met allemaal geluksmomenten. En dat doen we op de eerste kerstdag. Daar worden we heel blij van. Maar de geluksmomenten van het laatste jaar, die moeten we nog inplakken. En dat doen we bij opa en oma. Ja, bij ons thuis doen we dat altijd. Opa, heb jij het boek? Welk boek? Oh, ik weet het niet meer. Ik heb het plakboek, het laatst
bij mijn bibliotheekboeken gezien. Maar die heb ik gisteren ingeleverd, omdat het kerstvakantie is. En gisteren was mijn laatste inleverdag. En nu ben ik bang dat ik met de boeken ook het plakboek heb ingeleverd. Ik kan het nergens meer vinden. Het is vast in de bibliotheek. Nou, dat zou heel vervelend zijn, opa. Maar misschien moeten jullie even thuis gaan zoeken. Ja. En als jullie nou samen even naar huis gaan, dan maken papa en mama geluk met de kinderen even de wandeling af. Oké. En dan zien we jullie straks in jullie huis. Ja. Dan komen we allemaal een beetje tot rust. Want jullie schrikken er wel enorm van dat het plakboek weg is natuurlijk. Ja. Ja. Daarom. Opa, gaat het goed met u? Ja, prima. heel goed. Niet. Maar u moet wel het boek even gaan zoeken nu. Ja, ik ga het boek zoeken. We gaan nu het boek zoeken en jullie maken nog even lekker de wandeling af. Kom jongens, we gaan weer verder wandelen. Het is ook lekker weer. Gaan jullie mee? Kijk. Opa en oma, die komen terug in hun huis. Oma gaat lekker op de stoel zitten en leest een tijdschrift. Maar opa blijft toch een beetje onrustig. Die blijft overal zoeken. Onder de tafel, in de hoek, op de kast. Opa, wat doe je toch? Mijn boek zoeken. Heb je het nou nog niet gevonden? Nee. Nou, dat kan toch helemaal niet. De kinderen die komen zo meteen en de kleinkinderen komen zo meteen. En we gaan dan altijd alles in het boek plakken. En zonder boek kan dat toch helemaal niet? Nou, wat vervelend. Daar gaat de bel. Ding, ding. Ding. Ik ga even open doen hoor, opa. Ja, opa. Hallo allemaal, welkom. Kom lekker binnen, zou ik zeggen. Ik heb al drinken klaar en ook nog wat lekkers erbij. Oh, gezellig. Oh, wat is het mooi versierd, zeg. Prachtig. Kaarsjes en een echte kerstboom. Oh, wauw. Zo, iedereen zit lekker aan tafel. En opa, die blijft wel zenuwachtig. Maar oma, die schenkt voor iedereen iets lekkers in. Zo, is er nog iemand die zin heeft in een lekker koekje? Opa, zoek jij nou maar eerst het plakboek van geluk, want dat hebben we nodig. Ja. Opa kan het boek niet vinden. Opa, misschien kun je nog even aan de kinderen vertellen waar je denkt dat het gebleven is. Waar het gebleven is? Ja. Nee, ik ben wel naar de bibliotheek gegaan en heb ik mijn boeken ingeleverd. En oh, nou weet ik het denk ik. Plakboek lag onder mijn boeken en dat is meegegaan naar de bibliotheek. Oh, wat een schrik. Iedereen doet zijn handen voor zijn mond of voor zijn ogen. Dit is echt heel erg. Want de bibliotheek is dicht en die gaat pas volgende week weer open. Wat moeten we nu doen, moeder? Oh nee. Zou er iemand zijn die een idee heeft? Oh, ik zie gelukkig wel wat mensen die me kunnen helpen. Ik ga ze even kijken. Een nieuw plakboek maken? Dat vind ik eigenlijk wel een goed idee. Ik ga ze even verder horen hoor. Gewoon een paar bladen pakken en dan niet. En dan heb je ook een boek. Ja, dat is waar. Dan hebben we ook een boek. Een nieuw plakboek kopen. Dat kan ook nog. Moeten we wel heel gauw naar de winkel. Als de winkel open is, gaan we hem weer kopen. Heel maar goed. Wacht eens. Ik heb ook nog een idee. Oma kijkt heel blij.
want ze heeft nog schilderborden in huis. Die pakt ze. Daar kunnen ze een soort plakboekborden van maken. Moeten jullie eens kijken wat ik hier heb? Als we nou eens hier het grote boek van geluk van maken. Dat is een goed idee. Goed dan. Misschien hebben de kinderen zelf al een geluksmomentje meegenomen. Wie heeft er ook een geluksmomentje? Ik zie dat vader er alleen heeft. Ja, maar we gaan eerst alle onze geluksmomenten voorlezen, hè? Zal ik beginnen? Gisteren stond mijn artikel in de voorpagina van de krant. Vrede in coronatijd. Goed zeg. Wie heeft er ook nog een geluksmomentje? Dat ik een puppy mocht uitlaten. Wauw. Ja, dat is wel heel erg leuk, hè? Die kleine puppy. Ik ben naar het partijtje van mijn beste vriendin geweest. We hebben cupcakejes gebakken en versierd. Ook lekker. Goed zeg. En hebben jullie nog iets leuks beleefd? Ja. Mijn boeken heb ik allemaal gelezen en op tijd ingeleverd. Bij de bibliotheek. Ja, en oma was van de week nog even op de damesclub. Daar had ik nog net tijd voor. En wat gingen we daar nou doen? We gingen kerstdiner doen. En we aten natuurlijk kalkoen, want dat vindt oma zo lekker. En ik heb ook heel gezellig bijgepraat. Ik heb gewonnen met voetbal. Onze laatste voetbalwedstrijd hebben we gewonnen. Ik maak het winnend doelpunt. Zo, Sim, wat knap van jou. En mijn geluksmoment is samen met de buurvrouw bloemstukjes maken. Ik heb zulke mooie bloemstukjes gemaakt, kijk eens. En ik heb ze uitgedeeld, want ik had er een paar over. En ik vond iedereen zo mooi. Wat een mooie... Nina heeft ook nog een geluksmoment, hè Nina? Ach, Nina. Ik heb mijn partijtje gehouden en we hebben cupcakes gemaakt. En ik heb heel veel cadeautjes gekregen. Oh. Wat een boffer ben jij. Wat een mooie geluksmomenten zijn dit allemaal. Die kunnen prachtig in dat nieuwe plakboek. Maar misschien kunnen we nog aan meer mensen vragen. Maartje, heb jij een idee nog? Laten we aan een paar kinderen en grote mensen hier vragen wat voor geluksmomenten zij hebben gehad de laatste tijd. Maar dat is een goed idee. Hebben jullie daar thuis ook nog allemaal leuke geluksmomentjes? Emily misschien? Jan? Piet? Frederik? Lieuke? Beppe? Wie weet. Het zou prachtig zijn om die geluksmomentjes van iedereen in het boek te zetten. Maar ik zie dat moeder Geluk ook haar vinger in de lucht doet. Want die heeft ook nog een heel goed idee. Ik weet het grootste geluksmoment van de hele wereld. Weten jullie dat? Ja, willen jullie het horen? Zal ik het vertellen? Ja. Oh, leuk. Nou, soms is er een moment dat niemand meer vergeet. Dan is het alsof de tijd even stilstaat. Je houdt je adem in, want je weet, dit is een nieuw begin. Dat gebeurde lang, lang geleden, toen Jozef en Maria op weg gingen naar Bethlehem. Ze moesten zich laten inschrijven, omdat de keizer precies wilde weten hoeveel mensen er in het land woonden. In de herberg was geen plaats waar ze konden slapen. Maar gelukkig was er nog een plekje in de stal. En daar werd Jezus geboren. Dat was een geluksmoment. Natuurlijk voor Jozef en Maria, omdat zij het kindje in hun armen hielden. Maar het was ook een geluksmoment voor de hele wereld. Want Jezus is gekomen om de mensen te redden. Hij liet zien dat God dicht bij de mensen wil zijn.
Buiten in het veld zagen de herders plotseling een licht. Zomaar in de donkere nacht. En ze hoorden de engelen zingen over vrede op aarde. Als dat geen geluksmoment was en is... Jezus zegt dat hij hier van ons verwacht. Zullen we dat met elkaar zingen? Ja? Jezus zegt dat hij hier van ons verwacht. Dat wij zijn als kaarsjes brandend in de nacht. En hij zegt dat ieder tot zijn ere schijnt. Jij en jouw klein hoekje en ik in het mijn. Jezus zegt dat hij ieder kaarsje ziet, of het helder licht geeft. Of ook bijna niet. Hij ziet uit de hemel of wij lichtjes zijn. Jij in jouw klein hoekje en ik in het mijn. Zeg dat het al zo donker is. Overal aarde, zon en droevenis. Laat ons dan in duistere, heldere lichtjes zijn. Jij in jouw klein hoekje en ik in het mijn. Goh, wat kan die familie geluk mooi zingen. En wat jammer dat het plakboek weg is, maar wat mooi dat er zo'n mooie oplossing is gekomen. Dat was echt een leuk verhaal. En die familie geluk, jullie hebben het allemaal prachtig gespeeld. Heel erg leuk. En we hopen dat jullie je geluksmomentjes allemaal opsturen. We danken jullie voor het kijken. We willen hier nog één lied met jullie zingen. Eén lied. En ik ben zo benieuwd. En dat is een heel leuk lied, want dat zingen we altijd hier met aard, met instrumentjes normaal. Dat gaat nu natuurlijk niet. Maar pak thuis allemaal deksels van de pannen. En ga meedoen dat we met z'n allen muziek maken. En ik ben zo benieuwd of dat boek nog terugkomt, hè. Of die bibliothecaresse dat nou zou vinden, die mevrouw van de Biep. En dat opa dat nog op kan halen. Dat zou toch leuk zijn? Dat het boek terugkomt. Wat denken jullie? Ik weet het niet. Zou zo leuk zijn als dat terugkwam. Maar ja, we weten het niet natuurlijk. Maar ondertussen is het wel echt familie geluk. Zijn jullie gelukkig? Hebben jullie een leuke kerst? Super. Super, hè? Ja hoor, we hebben een hele gezellige kerst met z'n allen. En als jullie nou je kerstmomentjes allemaal opsturen naar Meta. Straks komt het e-mailadres in beeld. Zou dat heel leuk zijn. Hé, hey, kijk, wat zie ik daar? Wat zie ik daar? Ik weet dat jullie kerstfeest vieren. En nu heeft opa, meneer Geluk, u kwam met bibliotheekboeken brengen. En toen zag ik dat u het plakboek had bijgegeven. En het is van de familie met allemaal leuke momenten. Ik denk, nou, ik ga toch nu naar huis. Ik neem het mee. En ik geef het even bij jullie af. Yeah. Alsjeblieft. Woehoe! Ja, fijne kerstdagen. Wat fijn, dat dankjewel. We zijn heel blij. Het plakboek ook nog terug. Mooier kan het niet. Wat een kerstfeest. We zingen nog één lied met elkaar. Hebben jullie allemaal je instrumentjes thuis ook bij de hand? Dan gaan we nog één keer zingen. Van midden in de winternacht. Zing allemaal maar mee en kijk maar in de camera. Midden in de winternacht ging de hemel open. Die ons heil ter wereld bracht. Antwoord op ons hopen. Elke vogel zingt zijn lied. Herders, waarom zingt gij niet? Laat
de citer slaan, laat de fluiten staan, laat de bel, laat de trom, laat de bel trom horen. Christus is geboren. Als wij overal wilde dieren vaten, wij gapen in de stal. Speelde samen. Elke vogel zingt zijn lied. Herders, waarom zingt gij niet? Laat de weten slaan, laat de fluiten aan. Laat de bel, laat de trom, laat de bel trom horen. Christus is geboren. Laat de fluiten aan, laat de bel, laat de bel trom horen. Christus is geboren. Zie, daar staat de morgenster, stralend in het duister. Want de dag is niet meer ver. Rombom, keer om, laat de bel trom horen. Christus is geboren. Dag allemaal. Dag allemaal. Fijne kerst allemaal. Tot ziens. Tot ziens. Vrolijk kerstfeest. Beautiful people do. And I'm a beautiful people too.